bosbloemen, daar wordt iedereen vrolijk van. Nou ja, dat is best wel mooi om uiteindelijk iets mee te doen. Linda is een van de weinige studenten die voor de opleiding teelt heeft gekozen in Aalsmeer, terwijl de banen hier voor het oprapen liggen. Je hoeft alleen maar stage te lopen, je hoeft maar een klein beetje wat te kunnen en je hebt al een baan aangeboden, contract ligt al klaar en je hebt je opleiding nog niet eens afgerond of je stageperiode is nog niet eens afgelopen of ze vragen al of je na je schooluren eigenlijk al bij hun komt werken. Het is echt ontzettend gigantisch. De teeltopleiding, er zijn er maar 13 in één lokaal en die 13 kunnen niet een hele sector opvullen. En nou ja, we zijn natuurlijk wel de nieuwe generatie die het over moeten nemen en er zijn zoveel groenbedrijven. Dat kunnen wij niet alleen. Om meer studenten te interesseren voor het groen onderwijs werkt het Welland College in Aalsmeer samen met de provincie en bedrijven. Zo gaan VMBO-leerlingen op excursie naar groenbedrijven en ook tijdens de opleiding is deze samenwerking goed te merken. We hebben van die praktijkdagen. We hebben één keer in de week op de dinsdag een praktijkdag. En dan moeten wij samen met een bedrijf, een soort duurzaamheidsproject hebben wij nu, bijvoorbeeld met Mercure Hotel. Dan hebben we een soort duurzaamheidsproject waarvan we moeten een opdracht maken om het hotel te helpen de vergroening in te gaan. Dat soort dingen. En om de kast meer in het beeld te zetten van de consument. Linda weet precies wat ze wil zodra ze haar diploma op zak heeft. Mijn ouders hebben een eigen tuinbouwbedrijf, een eigen kwekerij thuis. En ik zou heel graag dat bedrijf over willen nemen op latere leeftijd. En veredeling, dat is nieuwe plantenresistentie, dat trekt mij heel erg aan. Daar ben ik al heel jong, op jongere leeftijd mee in aanmerking gekomen door mijn ouders. En ik zou graag daar iets meer mee willen doen in de toekomst.